De Nederlandse kampioenschappen Pupillen Famkes skeersten in Akkerum. Een van de favorieten, Petuur van Makkum, bleef de eerste omloop staan en woonde het tweede omloopje in het Petuur van Vergeer. Op het redderlijst keerst het Petuurtje in Reduzum. Reduzum hier de eerste twee is nou wat zin stond, maar daarna wie het Makkum die heel makkelijk teruggaan. Ze gingen naar de hele finale en de keerten ze in Achlem. Achlem, ja, ze keerten verrassend Leonie Vrieswijk, Jantine Intema en Ali Hoekstra. Het bolwerkje in het Petuur van Makkum, 4 met rijden en saai gelijk, verliezen de hele finale. Maar wel een geweldige tredderprijs van de Petuur van Achlem. De finale werd een keer terug in de Peturen van Makkum zien Jesterijn. Jesterijn, hier op het redden is nog heel dreig keer in Wommels. Fjouwer minus die in de voor, maar de Petuur van Wommels kwam waarom nou Fjouwer eerst gelijk. En op Fjouwer om eerst gelijk wat 4 Fjouwer van Jesterijn, wat 4 eerst gelijk. Maar die daar is bij Jesterijn die het langste Oilers en zij staan dus in die finale, want ze bleven staan op die hele finale. In de finale wie het Petuur van Jesterijn uitkeert 4 niks, keer 6 wonnen het Petuur van Makkum. Ja, en terug te winnen als mag toch wel zeggen, Boukje, Ellen Bosma, Lopke Vlasboom en Kim Dijkstra. En de voorzitter en vooral de paken van Kim Dijkstra, Warden van der Veen, wie blied naar de finale winst van Makkum. Voorzitter Warden van der Veen, ja, een leuke man. En trotse pagen. Ja, ik ken mijn pagen zitten. En dus, nou ja, ze die eigenlijk verschrikkelijk wordt gegroeid. Ik heb opgeslagen dat hij zijn konten van meer pas Peter Inium, die had het opgeslagen en geleerd. Maar ze winnen met 3 mensen al, die hartstikke best, weinig fouten. En in de finale, ja, 4 niks, wat wil je er zeggen, dan win ik de best. Ik heb ze even de hele dag volgen. Dat echt de concentratie en met name je coach houdt het natuurlijk de hele dag bij elkaar. Je zit even achterboven om wat je draaien. Ja, we hebben van de vorige operatie, we hadden ben ik bij de ouders wij. Ja. Dan bleef de band geconcentreerd, dan krijg je geen verkeerde invloed. Naar de band af, van weet ik wel, wat de ouders maar zeggen willen someday. En als er dingen verkeerd zijn, dan praten we dan gewoon met Steven. En dan mag je er geen ouders bij hem en dat had hij ook sympathie mee. Ja, wat dat is ook bij orenbeturen wel. Hè? Ja, met alle respect. Dan zijn er een paar coaches en ouders die van de zijkant nog eens wat zeggen moeten. Ja, maar dat vinden wij de coachen die hadden te vertellen en weer gewoon zijn net naar de boerenwereld luisteren. Die coach Bobbe, die vertelt wat er gebeurt, maar ik zie daar het perk en ik moet er dan in het perk wat er gebeuren moet. En dan gaan ze die van geweldig van houden. En daar ben ik zo best. Kun je dan rustig houden? Nee jongens, ik kan me wel aan in coacheren. Ja. En ja, rustig houden, dat kind is wie wel aan de band luisteren willen. Dan komt er altijd wel klaar. Ja, je wint een team, joh. Ja, wij winnen een team en dat had ik altijd best met de afdelingen. Met trainen is een team. Maar ja, ik zei meer pas dat er een heel soort dingen om die beide famkes lopen. En Kim, nou, Boukje de Jurgen Wisger bij die ze had heel goed opslaan. Ze had wel zo dat ze wat de bal niet, maar dat ze dit hier op deze dag geweldig inzetten moeten. Een trotse paken, maar ik een trotse voorzitter. Wat je hem winnen van het eerst, de Nederlandse kampioenschap Pupil, nog nooit een prijs won. We hebben met de Pupille meisjes nog nooit een NK gewonnen. We hadden nog net niet zo vaak om mij dingen. Maar hier nog op het toer wordt het heel hier goed presteren, mijl correct. En dan gaan ze daar heen, bom met zenuwen, maar dat kan altijd over, zo schrikkelijk met voetbal. Een beker of een competitiewedstrijd is toch oors. Maar ze hebben je wordt heel sterk schillen. Ja, nou en hoeveel dan? Nou, apetrots. We zijn nu druk bezig, die band die krijgt wat de grotten krijgen met koetsken en muziek op het dorp. En dan even een liedse huldiging in het centrum van het dorp. En op het eind van het dan hebben we weer een huldiging. Gefeliciteerd. Dankjewel. Ahem.